Cavalerie zal zo dadelijk beginnen. Wat u voor u ziet zijn eerst en vooral de Britse ruiters met lans, geweer en zwaard. En daarna komen op het einde twee Duitse ruiters, de alom bekende Ulanen, met de platte grijze helm. Deze namiddag zullen we u demonstraties tonen van het gebruik van de sabel, het gebruik van de lans en het gebruik van de pistool in gevecht, maar ook traditionele showdrill. Deze mensen zijn professionals, er zit er zelfs een vice-wereldkampioen bij op militair kuurrijden. Dus dit is echt crème de la crème van militaire cavalerie anno 1914-18. De man die nu voorop rijdt is de groepsleider van de Britse afdeling, Andy Smurden. Hij is op stap vanuit Nieuwpoort, de zee dus, tot in de Somme met een groepje ruiters. En zij doen dit om eerst en vooral natuurlijk ook de Eerste Wereldoorlog te herdenken. En het tweede om geld in te zamelen voor de Royal British Legion. En ook het Blue Cross, het Blauwe Kruis, die eigenlijk zorgt voor dierenleed om dat te behelpen en te vermijden. Uiteraard begrijpt u dat u gedurende de demonstratie achter de touwboom moet blijven. De paarden rijden tot 40 km per uur met een puntige lans. Het zijn geen botte lansen, dus wij gaan alle risico's vermijden dat u daar zou onder geraken of door gestoken wordt. Good afternoon, ladies and gentlemen. It's been a pleasure to be here at Zonnebeke on a second day. The weather hasn't been so kind to us today as it was yesterday, but we're going to do our best. The ground will be slightly slippy for us, so we're going to take it nice and easy, but we have given you advantage of moving the targets a little bit closer to the crowd line. Please remember that you are not to go in the middle section unless you have permission. That is there for your safety and the safety of our horses. Now, the guys you've got out there today are the Bavarian Uhlans and a group of riders from the UK who have never really come together. We've got two guys out there on the grey and the bay, the two guys in the middle. They are riders of Skinner's Horse, the group that I'm with, and the chaps on the end are from the Legion of Frontiersmen, which is a very old group in England which was formed before the First World War and actually served with the Belgian Army 2nd Lancers in Belgium in 1914 and early part of 15. They were Englishmen from all over the empire, and they came and offered their services to the British Army, which they were politely turned down, but the Belgian Army gladly accepted them into their ranks, and they served with distinction just up between here and Newport in that area in 1914 and 1915, before becoming part of a remount depot system back in the UK, training horses, of which more later. Now, I'm sat on Mac. He is a 17-year-old Tennessee walking horse, an unusual breed of animal in the UK and also here in Europe, but a very common animal in America during the First World War and before. I am wearing the standard British Army equipment of the time period. It's very similar to the infantry. The only difference in our equipment is a bandolier around our shoulders, not very much, and the weaponry that we carry. On my left side here is a 1908 sabre, of which you will see in use shortly. This is the ultimate weapon of the British Army as a sword weapon. It's the last pattern that was ever designed and is still in use today in the British Army with the King's Troop Royal Horse Artillery. On my shoulder here, on my right, is a lance, a British Army lance made out of bamboo, which we shall also be demonstrating at the end of the display. Introduced in the British Army after the Napoleonic Wars and used to great effect in India as well as in other theatres. The other weapon that I've got on my right side, which you cannot see but you'll see shortly, is a SMLE rifle. You can see the SMLE rifle is the same as the infantry and the artillery. The British Army cavalry had an advantage that they had the same firearm and gun
as everyone else, which gave us greater accuracy than the smaller carbine that you can see on one of the Uhlans on the back. The French, German and Belgian army had short carbines which were not particularly accurate, but our carbines were very good, and in fact the cavalry were known to be some of the best shots in the army of the First World War. The equipment that we are all riding in is standard British Army issue leather equipment, the head collar and UP saddles. This equipment is still in use again by the British Army. Nothing's really changed in 100 years in the equipment used by the British Army, apart from a few small details. Now we're going to be manoeuvring our horses around and putting them into sections. The Uhlans use a different style of drill, but they've joined in with what we're doing. Horsemen, generally speaking, from around Europe and around the world, get along with each other very well, and they know what each other is required from one another, and we cooperate. And this is the first time that we've ever worked with the Bavarian Uhlans, and they are a very nice bunch of guys. We've enjoyed it immensely. Now I'll give you back to Chris, and he can translate for you into Flemish. Oké, dit is dus een standaard Britse uitrusting met zadel en alles erop en eraan. Zoals je misschien al verstond, is het zadel eigenlijk in gedurende 100 jaar tijd weinig veranderd. Dit is een volledig historisch correct zadel, natuurlijk hermaakt. De wapens dat de Britse cavalerist draagt is in de eerste plaats de lans, gemaakt uit bamboe, geïntroduceerd gedurende de Napoleontische oorlogen. Bamboe heeft het voordeel dat het mooi buigzaam is en heel sterk. Naast hem hangt het fameuze P08 zwaard, dat is een steekzwaard, geen slagzwaard. En dat zul je straks zien, dat je het effectief kunt perfect gebruiken om te steken. Aan de andere zijde hangt zijn Lee Enfield geweer. Dit was uniek in de cavalerie van Europa, dat het Lee Enfield geweer zowel voor infanterie als cavalerie dezelfde afmeting had en dezelfde vuurkracht. Meestal had cavalerie een karabijn die korter was en ook lichter in kaliber. Dat zorgde voor minder accuraat vuren, maar het Britse leger besloot om de cavalerie hetzelfde wapen te geven zoals de infanterie. Net kort genoeg om bruikbaar te zijn op het paard, maar ook lang en krachtig om heel goed gericht te vuren. En dat was een heel groot voordeel. Dit is ook de eerste keer dat deze mensen samenwerken, dus het zijn effectief Duitsers en Britten. Het commentaar zal dus ook de hele tijd in Duits en in het Engels zijn, maar ik zal telkens een samenvatting geven van wat verteld wordt als u het niet zou begrepen hebben. Oké. Okay, ladies and gentlemen, what we're going to do now is start showing you the weapons of choice of the British Army. Although the British cavalry served in the trenches as foot soldiers, the trouble was that 1 in 4 soldiers of a cavalry regiment had to stay behind the lines to look after the horses. So although the cavalry all served their time, most of the time we also had to care for the animals that were left behind. So what we're going to do is show you some of the weapons that were in use. And our first weapon of choice will be the sword, which is the 1908 cavalry sabre, as I said. And out here in the field you see some targets. We've got various targets and we're going to go run through these targets in various formations. Now out there on the field you see 3 Hessian bags, and those represent the body of a standing soldier, and there's one lying down. He's the sniper. And what we are going to do is charge down with I believe we're going to go swords, Mr. We'll tell them swords when we get done. And we're going to charge down these at a fast rate of knots and spear each target as it comes. I'll just let these guys go back and they can form up on the end. Now, as I said, the ground is very slippy, and we're going to take our time, and we're going to leave one guy up the end on the grey horse from the Scots Dragoon Guards to be as a brake, so the horses run towards the horse, and then the horse is likely to stop. We don't want to go through the hedge, that's rather embarrassing. I'll just tell my troop as they come past that we're going to go to swords. Swords, gentlemen, when you get to the far end, on the Hessian bags, please. And Roger's going to go back there and be the brake as he comes around. You see there, Sergeant Dovey has got a guidon or a flag on his lance. That is the colour of the Royal British Legion on the Somme. It's the Royal British Legion branch that is formed up down there on the Somme department. That was given to us to carry along the Western Front this week, and we shall hand it back to Rod Bedford, the chairman of the Somme branch of the Royal British Legion, when we complete our ride, when we put our horses in the River Somme on Friday.
and then we go up to Mons and take part in the commemorations at Mons. So what we're going to do now is slowly draw swords and sabres. The horses absolutely love this stuff, and in their own time they shall go down the line. I think the Germans may use their lance, I'm not too sure on what they want to do, they haven't mentioned it. And what they're going to do is gallop down and spear as many targets as they can. And I want a big cheer or a round of applause if they hit the target. I think the Germans are going to go for the lance. Anyway, I'm going to go back there and join them, and Chris can translate now, and we'll give it a go, and I'll come back and explain what the next part of the game is. Dus hou je niet in om te applaudisseren en de soldaten aan te moedigen telkens wanneer zij iets raken. Dit vraagt heel veel oefening en skill. En je ziet het zwaard wordt gebruikt als steekwapen, niet als slagwapen. Je moet rekening houden, in volle snelheid galopperend paard doet gemiddeld ongeveer 40 km per uur. Het zwaard is heel erg puntig, wordt niet gebruikt om te slaan maar om te steken. Dus gaat het heel makkelijk dwars door iemand heen steken door de snelheid en de kracht. Het werd ook gebruikt als slagzwaard, bij de Duitsers dan. De Britten deden dat minder. En je ziet nu, kijk, volle effect. Hup, steken. Mocht dit een mens geweest zijn, dan was het heel efficiënt. Dus je ziet, het Britse zwaard is een steekwapen. Dit was een keuze dat ze maakten. Vroeger werd meer een slagzwaard gebruikt. Dat bleek onhandig te zijn, omdat je telkens van bovenaf moet gaan. De Britten gaan eigenlijk echt hun zwaard vooruit steken en als een speer als het ware in het doelwit drijven. En je ziet, het is net lang genoeg om ook een doelwit die neerligt te raken. De Duitsers gebruiken de lans. En heel typisch, de lans die bijna 3 meter lang is een heel moeilijk te balanceren wapen, maar al meer dan 2000 jaar oud. En wordt ook gebruikt als steekwapen. Straks zal Peter van de Duitse cavalerie tonen hoe je ook kunt afweren met de lans en hoe je zelf kunt verdedigen met de lans. Ik kan je vertellen, het is niet evident en het vraagt heel wat training en kunst om dat te kunnen. Okay, the next exercise that we're going to demonstrate is the same sort of exercise with a sword. On this close target that you've got here, you see 2 cabbages and 2 little wooden rope rings. Now, are there any Germans in the audience? Anyone called Fritz? Wilhelm? No Germans? Hans? Good, we can be rude to them. We've only got 2 out there and we outnumber them, it's good. Okay, no Germans. Never mind. Those cabbages out there represent German heads, to be quite blunt. They like cabbage apparently in Germany and they like cabbage soup, so that's what we put the cabbages up for. So the idea is that those German heads are going to be our targets, and these little rings are going to be the heart, if Germans have hearts, of course. Those little rope rings are going to be the heart's targets, and we're going to try and carry them. Now, the 1908 cavalry sabre in the British Army was a pointing weapon, a stab. It's got a very sharp point, but hardly any edge to the blade. The German cavalry sabre of the time period had an edge to it, and you can slash. And there's been a 200-year debate in the British Army whether you should slash your opponent, comme ça, like this, or whether you should point and spear him. And the decision was in the First World War that they should go for the spear. But we have utilised a sharpening implement on the sides of our sabres here, and we can slash or we can point. So as the troopers come down at high speed, you can either decide to say, the guys can either take a slash at it or a point and try and carry the cabbage. As he comes down past the first 2 targets, he does that, and when he hits these, he has to pick up the ropes as they go past, and hopefully break up at the end. Now, again, same sort of thing, please, ladies and gentlemen. A big cheer if they hit the target. A big
disappointed if they don't. What is in Flemish? Okay, but is it like No. Anyway, give us a cheer, give us a clap, and see if we can go faster than before. Cheers. Dus nu zullen ze het zwaard gebruiken. Ze zullen telkens kiezen oftewel het klassieke wat ze eigenlijk moesten doen, steken. Maar er werd ook soms gehakt. En ze zullen ook even hakken met het zwaard. Het effect is bijna hetzelfde. De kool zal sterven. Als het toch geraakt wordt. Je mag gerust applaudisseren als het raak is. En je mag ook jammer zeggen of zeggen als het niet geraakt wordt. Ze zullen ook proberen zoveel mogelijk snelheid te maken. Dat je goed het effect ziet van zo'n impact. Daar gaat hij. Het is een slag. Ja, het is het moment. Het is het moment. En hij heeft de ring mee. Een applaus. Om je een idee te geven, dit ringetje is zo groot. Nog geen 10 centimeter in diameter. Bijna om die kool niet zien, we zien die kool niet. De volgende kolen zijn klaargezet. Dan komt de volgende cavalerieman. Ja. Hij maakt snelheid. Ik ga zeggen ja. En beide ringen mee. Je moet je voorstellen dat je dit doet op je fiets aan 40 km per uur. Een ringetje van 10 centimeter met je vinger al zo raken zou al heel moeilijk zijn. Laat staan met een zwaard in je hand. Hou er ook rekening mee dat die mannen, als ze effectief in gevecht waren, ook de slag van het zwaard telkens moesten opvangen met hun arm. Dus de slag die ontvangen wordt door de tegenstander is eigenlijk dezelfde slag die zij ook ontvangen op hun arm. Zij moesten nog blijven in het zadel zitten en het zwaard niet verliezen. Om het zwaard niet te verliezen hadden ze ook een leren lintje rond hun pols en rond het zwaard. Als ze zouden verliezen dat ze het zwaard niet op de grond lieten vallen. En beide mee. Nee, dat weet ik niet. Maar je ziet dat we zien net in een foto. Ja, te vroeg, te laat, ja. Dan moet er voor een statief zijn, hè. Tjoem. Ah ja, maar heb je dat met drie? Ja, dat is voor dansweekend, hè? Dat ik daar mijn naam geschreven heb. Er staat ook van een matroos. Ja, als het braaf is. Zo. En dat is soms moeilijk Ja. te braaf te zijn. Soms. Leuk iedereen. Ja. Ah ja, wacht. Cool, hè? Ja. En op de volgende ruiter. Ja, nou, hè? Het is er weer, hè? Nee, kom, hè? Is dat, hè? Alle bus. Zo weer hier, hè? En toch minstens één van de ringen mee. En de eerste kool was neergeslagen, de tweede kool was neergestoken. Het geeft Je zult dat niet na duister. Ja. Maar kom het verblijden, hè. Morgen hebben we gratis kolensoep in Zonnebeke. Met lekkere stukjes paardensurprise erin. Sneden in de rook. En daar komt onze Duitse uil aan, denk ik. Wacht, hè. Dat is altijd anders. Soms. Zijn paard is vandaag een beetje zenuwachtig. Ze zijn al Hier niet tussen staan. de hele tijd een lange rit, dus ze zijn een beetje moe. Kan ik een andere plek Je zult zien, het is een andere techniek. Ze gaan eerder slaan met hakken op het doelwit in plaats van steken. Ik kan naar je, hè?
Bingo. Eén. Oh. Net gemist, maar dat komt vooral ook omdat zij, zoals je ziet, meestal hakken van boven naar beneden. Straks gaan we ook eens tonen waarom de Duitsers ook een pin gaan dragen. Dat heeft ook daarmee te maken. Met het hakken van boven naar beneden op infanterie. Vandaar ook dat Peter, die nogthans ook een heel goede ruiter is, iets moeilijker heeft om een ringetje op te prikken. Zij trainen daar veel minder op. Dus het is voor hen ondergeschikt van als techniek. Hoe zit hij daar op zijn Ah ja. Er komt de volgende. Als hij is precies in die stok op. Misschien wat rustig van je, hè? Lappen, lappen. Ja, ja. Heel efficiënt. Het is zelfs zo, heb ik me laten vertellen, dat wanneer een zwaard met de punt heel mooi netjes op een harnas komt, zoals de kurassiers droegen, of een lans in volle snelheid op het kuras kwam, dat dat dwars erdoor ging. Dus een staalplaat van 3 mm dik werd gewoon doorboord door volle snelheid van de lans of het steekzwaard. Hoe is dat? Nog een keer? Probleem met de kool. Te lang. Ja, ja. Ja. Ik ga dat hier. Een perfect parcours. Ja, ze is samen zitten erin, want dat is wel gelukkig. Dat is wel. En Max staat een beetje ongeduldig en is intussen een beetje een showtje aan het verkopen voor jullie. Het huppeldartel voor jullie. Paarden